Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Als alles volgens plan verloopt, wordt volgende week op Curaçao een akkoord ondertekend voor de oprichting van een orgaan voor hervorming en ontwikkeling van Curaçao, beter bekend als OHO. Zoals bekend gaat minister-president Ruggenaat deze week naar Nederland en hoopt hij vrijdag tijdens de Rijksministerraad een akkoord met Nederland te kunnen ondertekenen over financiële ondersteuning. Daarop zou de Ruggenaat samen met staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties terugkeren naar Curaçao om hier tijdens een persconferentie het akkoord voor de nieuwe OHO te ondertekenen. Leider van de politieke partij PIN, Suzy Camelia Reumer, heeft gisteren tijdens een persconferentie van de partij aangegeven dat ze een reeks aanklachten heeft gedaan tegen Carlos Monk. Monk is onder meer oud-minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening van Pepe Soberano. Momenteel is hij betrokken bij de partij Corsau Dinostour. Hij heeft in de afgelopen jaren vele aangiften gedaan tegen leden van het kabinet Ruggenaat, waaronder Camelia Reumer. Zij op haar beurt heeft nu aangifte gedaan tegen Monk, onder meer vanwege het afgeven van valse verklaringen, belediging, laster en smaad. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Voor Curaçaose muzikanten is de maat vol. Ze hebben gisteren onder leiding van de Associación de Músico de Curaçao AMAC gedemonstreerd op het Wilhelminaplein. De muzikanten hebben als gevolg van de coronacrisis al maandenlang geen inkomen en ze willen nu van de regering te horen krijgen wat die daaraan gaat doen. De bevolking van Sint-Eustatius heeft vorige week met de verkiezingen voor de nieuwe eilandsraad een duidelijk signaal naar Nederland afgegeven. Namelijk dat de bevolking niet wil dat Nederland zich bemoeit met de democratie van het eiland. Dat zegt Clyde van Putten. Hij is voormalig leider van de PLP en bij de verkiezingen van 21 oktober op Sint-Eustatius de grootste stemmentrekker van het eiland als lijstduwer van die partij. Hij leidde de regering die in 2018 ten val werd gebracht door Nederland vanwege verwaarlozing van het bestuur. Maar volgens hem is de verkiezingsuitslag van vorige week een duidelijk signaal van de bevolking van Statia dat Nederland zich niet met hun democratie moet bemoeien. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Bij het Hof van Curaçao wordt morgen voor de tweede keer een regiezitting gehouden in de zaak Maximus. In die zaak is oud-minister George Jamblodien veroordeeld tot 28 jaar gevangenisstraf, onder meer vanwege betrokkenheid op de moord op Helmin Wiels. Tijdens de regiezitting zal worden gekeken naar de verzoeken tot ondervragingen die de advocaten hebben ingeleverd. De zaak zelf wordt behandeld tussen 11 en 18 januari volgend jaar. De Extra meldt vandaag dat de afgelopen dagen opmerkelijk veel ongelukken zich hebben voorgedaan in het verkeer, omdat mensen niet aan het opletten waren. Gisteren bij Quirindongue-Aubao was het weer raak. Een chauffeur was op zijn telefoon aan het kijken en lette niet op de rest van het verkeer. Dat leidde tot een ongeluk waarbij 3 auto's betrokken waren. Alle 3 de auto's raakten flink beschadigd.
De Curaçaose honkballer Kenny Jansen kwam gisteravond niet in actie bij de Los Angeles Dodgers, maar zijn team is gisteren wel voor het eerst sinds 1988 kampioen geworden in de Amerikaanse Major League Baseball. En dat was reden voor groot feest voor de spelers. Jansen deed mee met een vlag van Curaçao om zijn schouders. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.